nieuwe video. Zoals jullie zien, ik ben verhuisd. Ik zit op een hele nieuwe locatie. Ik woon nog steeds in Nijmegen. Vorige week zondag ben ik verhuisd. Dat is ook een beetje de reden waarom de afgelopen tijd wat minder video's online zijn gekomen. Ik beloof bij deze dat er vanaf deze week weer gewoon verandering in komt. En dat er vanaf deze week gewoon dinsdag, donderdag en zaterdag een video online komt. Ik ben zelfs bezig met een klein projectje voor mezelf. Ik ben iets aan het uitvogelen of dat mijn ding is. En daar wil ik nog niet veel over loslaten. Maar dat zien jullie sowieso volgende week. Als dat doorgaat, zie je dat volgende week maandag. Als het niet doorgaat, nee, dat zie je volgende week. En vandaag wil ik jullie vooral even laten zien van hoe mijn woning eruit ziet. Ik wil jullie gewoon een kleine update geven dat het verder goed met me gaat. En dat ik me gewoon weer volledig ga storten op YouTube en video's voor jullie ga maken. Ik heb net mijn verwarming op 5 gezet en het is hier zo fucking warm. Wat ook nog een klein probleempje is dat ze op de dag wanneer ik ging verhuizen, de dag daarna besloten om hier de hele straat omhoog te gaan gooien en aan de riolering te gaan werken. Dus hoor je geluiden op de achtergrond, dan is het dat. Ik kan er helaas nu niks meer aan veranderen, want het schijnt dat ze hier nog wel een maandje mee bezig zijn. En ik wil in die tussentijd wel weer gewoon video's voor jullie opnemen. Dus mocht je geluiden op de achtergrond horen, mijn excuses daarvoor. Maar dan is het dus omdat ze hier de hele straat overhoop aan het halen zijn. En verder ga ik jullie vandaag een roomtour geven. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Dus ja, laat ik jullie meenemen in mijn nieuwe woning.